Welkom, welkom. Ben je er klaar voor? Ja hoor. Wat ga je me vertellen nu? Wat zei je? Wat ga je nu vertellen? Zeg maar, ik ga stemmen nu. Ja, en binnen? Ja, ik hoop het wel. Wij gaan naar binnen. Hoe is het? Ik ga niet op jullie letten hoor. Nee. Ja, dat nummer is goed. Ja. Oké. Kenteken of rijbewijs. Ja, je moet... ja. Nou, dat nummer dat ik dan niet Dat klopt allemaal. Zijn je broers er niet? Nee, die mogen niet stemmen. Nou, 219. Ja, is goed. Zet hem op, hè? Ja, bedankt. Nou, pa en ma, kom op. Oh. Truus is goed. Even kijken, 0188. Ja. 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 Let's do it. Leuk. Vandaag zijn de verkiezingen in Capelle. En er kan nu volop gestemd worden, ook in dit stemlokaal. Vanavond om 9 uur sluit de stemlokalen. En we zullen zien wat de uitslag wordt. Het is ontzettend spannend, maar we hopen dat Leefbaar Capelle het grootste wordt. Succes, hè? Bedankt.